xylofoon. Natuurlijk niet. Een xylofoon hoort ook niet in de keuken. Wat zou het dan zijn? Een kookpan, een koekenpan en een ketel. Een ketel hoor. Nu hebben we er 3 op een rij. Ze horen alle 3 in de keuken. Ik vond het erg leuk. Vond jij het ook leuk? Ben je boos? Ben je boos?